Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Het is wijze, we zitten weer onder het Omroep Friesland café-tafel met één gast. En het komende uren praat ik met een man die het shower entertainer, maar intussen ook producer van zijn eigen platen geworden is. Populair is en een heel soort optredens ik doet. En met een nieuw album uitkomt onder de titel SOS. Ik had toen Gaatse Bosma. Hij zit hier bij me, Gaatse. Welkom. Dankjewel, Willem. Goeie. Ik vraag het altijd mijn gasten als eerste en dat doe ik bij ik. Hoe is het? Goed, best. Ja, nee, dat is een goede vraag. Ja, dat is toch nee toch? Het is een simpele vraag. Het is simpel, maar soms kan er zo mooi antwoord uitkomen. Nou ja, het kwaad zijn, het gaat goed, Willem. Ja, het is druk. We hebben heel blij met binnen. We hebben ontzettend volle energie. Van kreeg ik de meesten. Want op het moment dat je weer op de bühne staan, dan weet je even weer wat je mist had. De alroende 2 jaar. Dan denk ik van ja, dit wie het voor corona en om mij het weer. En ik verneem ook om mezelf dat je daar weer energie van krijgt en nieuwe ideeën bovenal. Want op het moment dat het corona weer, op een gegeven moment dan zit je thuis, zeg ik maar. Ja, en dan scoor je alles wat vaar je uit. Hè? En op het moment dat je dus druk gaat, tenminste zo werkt het schijnbaar bij mij, maar ik denk bij heel volle. Op het moment dat je druk gaat, dan kerst ik dingen sneller en dan kerst sneller schakelen. Dus het gaat al ik zit in een goede flow, ik het samen nemen. Ja. Hoe bot wie de flow eruit? Ja, hoe wordt weer de flow eruit? Als bot in een eigen wereldje zitten of niet? Nee, net ook daar psychisch mee zitten, zeg ik maar. Hè? Dus gewoon, ja, zo. In het begin weet je net wat je oer komt. Dus op 15 maart, ook op mijn Hollewij, weer op mijn sneeuw zijn rittenkamer televisie, alles moest dicht. Nou, dan denk je, oh, vreemd, nu weer, oké, dicht. Ik ken het meer voort. En dan zit die week en hij zit thuis en dan zit op een vredejoen in bad, zeg ik maar. Nou, ik ga nooit op een vredejoen in bad zitten. Dan denk ik van, verhip, wat gebeurt me hier? Ja, zoals me zitten. Ja, zoals me zitten. Ja. Nou, en dan vind je dat wel goed, eigenlijk, of zo. Dan is dat zo. En dan is de eerste 2 weken, nou, dan denk je van, ja, zo slim is dit net, dat dit nou 2 weken is. Ik wil een beetje lekker eten. Ja, wel Stress misschien net er heel even verkeerd. Maar dan kwamen we er wel achter dat die 2 weken, dat werden 3, dat werden 4 weken. En de besmettingen en alles, het werden maar minder. Hè? Het werden net echt beter, zeg ik maar. En toen dacht ik wel van, verhip, dit koer wel eens langer door dan we al hier tinken. En toen werd gezegd, het eerste jaar werd, ont ene van dit hier, nou, dan zal het wel beter gaan. Maar ont ene van dit hier, hè, dan zei het, oh, takken hier zal het wel beter wezen. Dus ja, zag je 2 jaar voorbij, maar in die tussentijd wel gewoon lekker bezig geweest met mijn eigen denkje. Dus thuis, ik denk, ja, wat maak in hier hij vrije tiert, waar je oors sabot net ha. Dus, maar wat begon mij studio-spullen aan te schaffen. Dus wat een audio-interface. Eerst heel iets. Audio-interface en PA-boxen, studio-monitoren, zeg ik maar. En pielenderwijs is dat wat, had dat een verste farm aannam. Dus aan de ene kant, wie corona natuurlijk kwart zijn KUT. Maar omdat je dan niet een tiert had voor andere dingen waar je oorsprong denken tiert van te hebben, had het ook wel weer hele mooie dingen bedacht. Dus ze maakt ook weer patiënten, maar ik net een hinging dus gewoon ik positief wel aansluiten. Hey? Hoe vond je dat? Want ook die zei hier, en ik ben een keer bij die wedstrijd. Ja. Mag het bos zelf al je uitziekje op zo'n moment? Vind je dat leuk? Want du hast net een enorm managementteam om die heen of zo wat heen. Dat is een product zelf. Ja. Is dat een beetje alleen ontknoeien om het zeg maar te zeggen? Ja, vind je dat leuk of net? Ja, voorheen hier ik wel een zeg maar zo'n team om je heen. Hè? En op een gegeven moment dacht ik van dit maakt naar oors net in het verkeerde, want bijvoorbeeld al je hartstikke goed, maar dat je je eigen ideeën terugzetten kennen en dat je gewoon de basis, dat ga ik ook deze week in heer, dat ga ik het ook zijn. Ik zei de basis hiervan is, ik ben hier ooit mee begonnen omdat ik het leuk vind en dat maakt ik leuk buwen. Dus ik maak ook muziekmeidje wat ik zelf leuk vind. Dat is net egoïstisch bedoeld, maar dat is wel bedoeld om daar het plezier in te houden, om het samen te zeggen. Dus dat je net verantwoording hoe hard leest, dat ik denk, dit versje leuk vind, dat doe ik dat. En dan ga ik hem al met versjes die ik leuk vind. En dan takken ik denk ik drink weer een hardstyle nummer uit, of zou ik het, nou dan doen we dat. Dus dan ben je zelf baas, ben je lekker creatief bezig en dat houdt het leuk, spannend en mooi. Ja.
een A&R-manager van een platenmaatschappij, zoals je is, maar specialiseren. Ja, dat klopt. Je gezicht creëren. Klopt. Dat is marketing, zo werkt het in de muziek. Ja, Gaat ze maar voor of feestmuziek staan, of Ja. voor de ballade, of... Dus hij ik pak het breder aan. En best ook bewijs dat die theorie dus net altijd klopt. Ja, nou zo hoe mij het zegt. Ik zie, nee, als ik zelf op het podium sta. Dus als ik met diner draai of een feest doen of weet ik het. Dan ben daar altijd verschillende facetten in feest, neem ik maar. Dus op het moment dat je heavy metal draaien, zeg ik maar, Slayer of weet ik het. Dat is echt een bepaald stukje feest. Ken dat Jan? Ek in feesttent, zeg ik maar. Maar daarna dan kun je ook een versjes jongen. Doe best alles, ik neem maar wat. En daarna André Hazes of daarna Snollebolletjes. En wat ik live doe, is alles. Om het zo maar te zeggen. Dus ja, ik denk, nou maak ik een album uitbrengen. Of nou maak ik met muziek bezig. Wat ik live ook inwisselen kan voor de noemers wat ik nou doe. Van onder. Dus dat is eigenlijk mijn beweegreden om verschillende soorten muziek te maken. Want ik zou zelf dat ik naar een feest ga net de hele aan hetzelfde jaren willen. Want of voel je maar een jaar langer en het is een jaar langer hetzelfde genre, ja, dat kan je bij 12 derde feestje denken van, oh, nou ga ik het wel jaar. Hey, ja, dus maar wel een beetje wisselen en spannend bouwen. Ja. Hey, dat is de lol in Harst, dat straalt wel uit. Dat vind ik wel mooi. Mijn gast, Joerts, dames en heren, want Gaats Bosma is Joerts bij mij hier aan tafel een uren. Het gast kop in eraan. We beginnen even wat draaien straks van het album. Maar ik wil eigenlijk even waarom in de tijd. En zeker wanneer wij elkaar getroffen hadden. Volgens mij best. Daarvoor wel eens jij er bij me was. Maar ik vond de oudste opname op YouTube. Zetten we alles natuurlijk. Gaats Bosma live in Noorderwien. 24 februari 2014 had ik het film gepost. Ja, dat is wel leuk om dat te zeggen. Eigenlijk vanaf het begin is Noorderwien al iets waar ik altijd te gast kom, om het samen te zeggen. Dus ik weet niet eens hoe bij die kwam ben. Ik heb geen idee. Ik ga een tip krijgen. Maar hoe komt er weer van? Het komt altijd weg. Het komt altijd weg. Er komt ooit een feest dat ik met pensioen maat, denk ik, vrees ik. En dan jou gewoon horen en dan wens ik die productie met mijn opvolger. Ja. Nee, we had mooi. Maar wanneer is het voor jou begonnen? Want ik ga de eerste opname 2014. Ja, dat daarvoor al wat, denk ik. Hè? Ja, daarvoor al wat. Maar ja, het showt wie al vanaf het begin dat ik wat gitaar speel. Ik hoorde ook mijn gitaar meenam naar feestjes en dat in jeetje wie en dat stukjes die. Maar echt toen, hier is 15, 16 wie is begon te rally en dat is echt in die tijd al dat ik voortdurend bij die wie eigenlijk. Dus ja, nu ben ik vanaf het eerste uur Noorderwien live. Ik ben maar een eerme zwalke. Ik reis je een oren draad. Zonder ziekte en gevaar. In het licht waarop ik ga. Ik ben daar om mijn heid te moedje en al mijn vrienden die ter al binnen. Ik ging gewoon over de singel. Ik ging gewoon naar je huis. Tjustere wolken erin de geer. Ik weet niet wij. Hier is los en vier. Hier beveelden ontstaan voor mij. Dat hij mij verlost. Ik ben daar om mijn mem te moedje. Ze zouden wijzen als ik kan. Ik ging gewoon over de singel. Ik ging gewoon naar je huis. Ik ging gewoon naar je huis.
Ja, hebben we hier live in Noorderwind 2014 in het Lietse studiootje nog. Hier bij Omroep Friesland. Gaatse Bos, bij Joert, mijn gast in deze 1 op 1. Dit weer een bewerking, denk ik, hè? Klopt, Wayfaring Stranger wie het. En die tekst, ik geloof dat die zelf toen wat oerbakt haar in het Fries, zei ik maar. Hey? Vond ik het verkeerd. Nee hoor, nee, nou ja. Want ze herinner ik daar wel een beetje van die tijd. Dus een beetje in de country, de Amerikaners eerst. Ja, absoluut. Daar er nog bij. Absoluut. Toen wie echt die periode, er wie voornamelijk Neil Young muziek, zei ik maar. En wel wat rockabilly, maar echt gitaar, mondharmonica erbij. En zij is begonnen. Zij is begonnen. Ja. Straks de ontwikkeling daarna. We beginnen even waarom in de tijd, 1994. Ben in Dokkum. Ik weet er niks meer van. Bist u meer Dokkum of bist u nog een echte verstrainer? Ik ben echt, ik ben in het ziekenhuis gebonden. Hè? Correct, ja. Dus ja, daar zit de fout. Nee, hè? Maar ik ben in het ziekenhuis gebonden en raised in de Westereen. Hè? Dus ik ben wel een Westereender. Hoe best u vergroeid met die streek, de woorden of misschien wel heel specifiek de Westereen? Want de Westereen is een beetje een cultuur op zich. Hè? Er komt nog een soort plakken, zeg ik maar. Dus ik neem maar in hetzelfde weekend van Almelo naar Zeeland en dan short heel Nederland wel wat. En dan denk ik elke keer als je dan weer terugkomt, het klinkt heel cliché en ik ben al hele volle versjes hoor. Maar ik wil nog net een versje meisje, wat hebben we nog te vaak gehad. Maar het is wel zo, als je dan weer hier wat in de Waarden komen en elke dag zie ik toen kwam ik uit Amsterdam bij en als dan omheen sjort, dan sjort de loft net. Hey, snap wat ik bedoel? Dus dan best in die stad of en dan sjort om die hinnen. Het is van wat is die benauwend. En op het moment is dan alweer Amsterdam-Utrecht en vooral als die dan Friesland weer binnenkomt, dan kiezen we om die hinnen zien en dan vooral het plak werd ik bijna ben, zeg ik maar. Ik zou net een oorplak wieten, werd ik me dan derjaan koeren. Dus als je werd thuis komen en denken, dit is echt mijn thuis qua omjouwing. Dus ik denk wel dat ik ben er van het dat ik in de Waarden buw, wil ik het zo maar zeggen. Ja, je weet nooit hoe het rint, dus misschien hoe het zien, die denk ik van wat zei ik toen. Maar zou ik nou eens dan? Nee, ik zou er net zonder kennen. Nee. En toch, je bent een ongelooflijk beschaafde, fatsoenlijke jongen. En dat bedoel ik echt een compliment. Ja? En in de Waarden, ik ben een Waardpik, wij kennen nog wel eens lomp en bot en heel erg duidelijk werk. Duidelijk werk, ja. Dat past bij elkaar. Absoluut. Want du bent een gentleman. Ja, het schijnt zo te wijzen. En in de Waarden ken ik gentleman's wijze, dus zo zwart-wit is het natuurlijk niet. Nee. Maar het is wel een beetje een rauwe cultuur natuurlijk aan de andere kant. Hè? Ja, het leidt die ook wel, hè? Het leidt me, want er is voor het Westen taal best, zeg ik altijd maar. Dus het is... Nou, dat mag ik ook kennen. Ja, maar dat heb ik zelf ook wel. Dus het is... dat is denk ik bij elke niet de Waarden bij. Het is heel lang goed, maar je denkt van, nou hoeft het net meer. Dan hoeft het net meer. En dan hoeft het net, dan is het ongeveer zo kwart dat het nou zijn. Ja, dus dat is... Maar hoe langer hoeft het net? Daar hou ik ongriezelig van. Dus ik ben net een hoe maak ik het even zeggen? Een draaier. Dus als er wat is, dan wordt het wel beneden. Dan kun je wel incasseren dus. Ja, absoluut. Heel lang. Maar wie onthoudt het wel? Zij is het wel. Ja. Het is net, je incasseren, maar je viert het net. Nee. Want nog een stapje waarom. Ik zal even de naam goed zeggen. De beste inje van, op zijn woord te zeggen maar even. De beste inje van Aal en Grietje. Ja, dat klopt. Ja. Wat hier een Aal en Grietje thuis op? CD's, platen, wat radio, een proto-ondien of wie het stil in huis? Ja, ik net ben stil in huis. Dus, maar ik ben benieuwd wat voor eerste komt. Ja. Muzikaal, joh. Muzikaal, ja, eigenlijk net. Dus het is net zo dat hij of men instrumenten bespielen. En dus hij is wel een Oegrische leerverder van muziek. Dus die hier wel altijd de radio aan en in de auto altijd cd's en gewoon altijd muziek. Maar net dat ik... Er is wel een soort van soundtrack-achtig. Ja, maar net dat je dat dat ik dat nou heel romantiseren ken, zeg ik. Maar je hebt van die verhalen, ja, ik ben hem hier dan in de keuken, de radio en dan zong ze mij en dan, zo weet het wel. Maar dat is net... Mooi verhaal. Een mooi verhaal. Maar dat die echt heel vaak, zeg ik maar. Maar zo romantisch wie het net. Er wie wel muziek, maar net dat je dat nog verheerlijken kent in een interview. Als je vannacht al met trip in de taal, in takkomst en... Nee. Nee, maar zij is dat. Nee, maar joh. Dit is toch even gaatse de woordpiek, denk ik. Denk ik al, ja. Daar ga ik niks mee dat ik doe. Nee. Maar het is wel zo, dat we hier wel altijd muziek, like het samen zeggen. En op een gegeven moment, ik niet vertellen waarom ik eigenlijk een instrument bespeel. Dit is wel leuk om te weten. Ik ben ook een fan van Pippi Langkous.
Pippi Langkous. Nou, en... Pippi Langkous. Kous, sorry. Ja. En dan net de Friese versie, maar gewoon de Nederlandse Pippi. Hè? En... Oké. Maar zo denk ik alweer. Strawelde? Of weet het... Jitty is ik al, ja, soms dan een dreigen was lijf, Pippi. Maar ik bedoel, ik ben fan van de Nederlandstalige Pippi. En ja, maar van die Pippi misschien komt die periode nog, dat weet je nooit. Maar, wat zou ik nog zeggen? Pippi, die spelen volgens mij trompet uit goed. Dus Pippi speelt die koer trompet spelen in de serie. En ik zei dan Pippi Langkous als lieds jonkje zeg maar. En toen dacht ik word trompet ha. Want Pippi speelt een trompet en dan kan ik trompet spelen. Maar ik vond gitaar echt wel leuk. Want ik hier gewoon een lied gitaartje, zei ik maar. Nou, dus toen de keuze van, wat zeg ik dan? En thuis hoe lezen ik, zei ik, trompet of gitaar. Nou, dan ben we tot het besluit kwamen om toch maar op gitaarles te gaan. Want ze zeiden, ja, trompet, dan maar eens bij een korps of bij iets. Zoals die zelf bij een korps. Nee, ik zei, nee, dat is echt niks van mij. Ja. Dan maar wat gitaar spelen. Nou, en dan ben ik gitaar begonnen te spelen. En op les kwam bij Peter van der Ploeg. En nou, je gitaar spelen is daar een logisch vervolg bij dat je dan veske spelen en daar op meisje jongen. En zij is het geenderwijs gingen. Ja. Dus dat is eigenlijk de. Dus ik denk dat is hij met een goede set die een haar om mij van Pippi Langkous te zetten. Zou je het cirkeltje weer gewoon, hè? Dus ja. Dan krijg je toch weer een verhaal. Weer een verhaal. Ja. Goed jongen, wij draaien straks wat van het album. Dan geef ik wie weinig hoe praten. Maar eerst hebben we een keuze die zelf makken hast. Ik vreeg mensen altijd de horrorvraag. Ja. Borst even een favoriete plaat nu zie je. Nou, een echte muziekliefhebber komt gauw op 100. Dus dat is ongeveer hoe de pine leidt bij dit soort keuzes. Maar dan komt het uit bij Beyond the Sea. Bobby Darin. Dus stel eens me de vraag. Ze maar even twee versjes. Dus zie je en versje in wie net moeilijk. Dus het is voortdurend Bobby Darin Beyond the Sea. Punt. En het tweede kon ik net eigenlijk opkomen, zei ik. Maar dat is weer dreig, maar clear. En Bobby Darin Beyond the Sea, als ik in de auto zit, alleenig, dat mag ik wel alleenig wijzen, vereisten. En als het dan dit versje voorbij komt, dan zeg je, ja, volmaakt geluk bestiert net, maar dan viel ik het al even. Ja. Du hast voor deze uitvieren keersen? Ja, van Bobby Darin. Het origineel is Frans, hè? Ja. Le Maire, Charles Touraine. Ja, klopt. Echt heel mooi, maar deze is ook heel mooi trouwens. Ja. Waarom deze? Wist dat nog toevallig? Ja. Wist je toevallig zien horen? Of? Nee, dat komt terwijl Bobby Darin zelf. Ik hoor zelf wel van de big band, jazz, swing, zeg maar. Dat vind ik leuk in auto. En Bobby Darin, dat is qua zang en performance. Als er een live YouTube filmpjes op zie is, heb ik dan heel veel soort naar om te zien hoe doet dat en hoe brengt het. En daarin vind ik Bobby Darin en daarboven nog Paul Anka. Paul Enka, zeg je goed, hè? Ja, Paul Enka. Dat is wel echt de werk toen heel wat naar had qua performance en het brengen. En ik heb mij geen in de tiert. Want het tiert is rap en alles verandert met de tiert. Dus een periode weer nog cd's, neem ik maar. Of cassettes, cd's. En nu is alles digitaal, Spotify en alles verandert. En in die tiert van Bobby Darin en Paul Enka veranderen de tiert ook. En dat ben heel weinig mensen. Oh ja, je verdiep je dan in die muziek, in die materie. En dan zie je, hey, deze ging toen ook al mij in de verandering van de tiert. En daarom, ja, Bobby Darin. Ja, maar dat is een rare kronkel in uw hol. Het meest noemen, ja. Denk ik. We houdt het gevoel. Ja, maar het zien niet verliezen wie het al je mooi rustig. Ah, nee. Verhoren er niks. Ja. Het is verhoort alles. Maar in het verliezen, maar dat is natuurlijk onzin. Dat clear. Ik bedoel, wij roepen altijd van, dat gaat nou wel rap met alles. Ja, maar dat is echt een stukje nostalgie. En ik zei, het mooie is dingen die mij maken, toen onthoud altijd de goede dingen. Dus dan romantiseert het altijd van, ja, dat wordt hoe mooi, want zit ik in de auto en dan hier een cassette, ja, die ran vast en dan moet ik mee pennen. Wie dat leuk? Nee. Spotify is volle makkelijker. Het drugstoom, goede kwaliteit, zeg ik maar. Maar ja, het jet heel romantisch. Ik pak de LP en ik maak even skin en ik lei hem erop. Maar zo'n Bluetooth is echt mooi, hè? Ja. Beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Ja, heerlijk. Beyond the Sea.
Ja, nou, hou je dan in auto, ik interrupeer die nou even, maar als dan in de auto zit en dit komt dan voorbij, dan wordt het knapje naar rechts. Dus dat het probleem binnen al die knapje naar rechts. Dan ook even mij. Ja, en dan raas ik mij. Hè, dat vind ik heerlijk, mijn momentje even. Ja. Hij doet met hier muziek op. Ja. Doe ik gitaar is van Peter van der Ploeg. Ja, ik zie je niet gewoon, denk ik ongeveer, ja. Een vrij jonge leeftijd al, net volgens mij. Ja, vanaf mijn... Ik denk dat ik hier of zo'n 8 jaar, ik ben nou een lied jonkie jong. Dus... Hoe is het hem? Of wie dat via Height of Mem regelen? Of? Nee, ja, dat weer vooral praktisch. Want ja, hij went in de wedstrijd en hij jouw gitaar heeft. Nou ja, hij was dus de jongen van de kast. ja, tuurlijk, dat ik, Ja, tuurlijk. ja. Maar dat is echt, zei van, oh ja, dus mensen zei toen gitaar. Oh ja, Peter went hier wel in de war. Nou, dan maar naar Peter. Sa, hé, ja. Kalleer. Ja, misschien wel hartstikke saai. Ja, maar kalleer dan maar. Nee, Peter. Ja, maar Nou naar ja, Peter. er ben Ja, minderen. die kent wel. Gewoon helemaal heen. Hey, ja. Ja. Hier is toen al iets in de holle van ik wil iets met die muziek of een beetje Nee. gewoon, Nee, zo. uitproberen, Wat- is jong en de shows wel. Ja, zo we hier een winkel in de Westreen, zeg ik maar. En Karel van der Wal, daar zitten ze met mij in. En dan hebben we wel modeshows en alles. En dan wie ik van een lied zou wonen, al playbacken. Dus dan hier ik al een Willempie helm. Hè? Dus dan die ik van André van Duin, Willempie, pizza lied. En dat wie echt wat ik toen die. Dus hadden dan een keer een jufje wie op squallen. Dan hier ik een pizza door ze mij. En dan hier ik een helm op. En dan wie het pizza lied. Even wachten. Ik hier een dubbel cd van Lietse Terken. En ik vertelde al, als er dan jidjes wien, dan hiek de cd zo vaak thuis luisteren, dan vertelde ik gewoon die cd nee. Maar bij Toegier wist ik net. Hè, dus had er dan... Nee, dat wisten ze wel, maar net niet gehoord. Nee, wat er dan een pikant, dat Saragi dat nooit meer tegen, dat we altijd wel leuke humor, zeg ik maar. Dat we je net kwetsend en gewoon leuk. Nou, en dan vertelde ik praatte gewoon die cd nee, met dezelfde pauzes die ertussen zitten. Dus dan, wat zie je? Oh, lagen de meesten. Dan mag ik nog wat verder vertellen. Dus zij is het, ik ontstien eigenlijk gewoon, omdat ik dat... Als kind ga ik het altijd leuk vinden, want anders die ik dat uit mezelf wij net. Dus ik had dat, op feestjes heb ik dat altijd dingen. En ik in de pauze hadden we een modeshow hier in de winkel. Dan die ik dat ook. Dus er had altijd wel iets achternijsjoen, altijd wel iets in zitten dat ik het gewoon leuk vond om mensen op laatje te brengen of gewoon wat idioten te doen. Puur entertaining. Gewoon entertainen, maar dat weer, ja, gewoon omdat leuk weer. Ja. En Sadwan dat dus let de gitaar en toen ging de gitaar mee. En ja, die sketches ben wat naar de achtergrond verdwenen. Want in het begin had ik zelf toen bezig wie het echt cabaret. Dus dan wie het echt die cabaret kant uitgingen. Maar ja, nou is het een muziekkant uitgingen. Maar ik ongedwongen, dus dat is goed. Ja. Lied sterker, dwarsgenoot. Ja. Vrij hommels verstoren. Ja, klopt inderdaad. Hij wie zie ik, maar had het vrij lang stilhouden. Ja. Heeft contact met hem? Of koers hem? Ja, ik had van de corona op nog een paar optreden samen met hem dienen. En dan die attacken, de sketches heet ik maar. En dan wie ik, pauzemuziek, dat klinkt wat nu weer. Maar dan, ik wie nog zeg maar de pauzemuziek, ze hebben eigenlijk hetzelfde, maar de pauzemuziek, dus dan ging ik de apparatuur mee. Dan kon ik kijken via mijn apparatuur zien, denk je eraan. En op het moment dat er dan een change-over hier, dus even nog een pakje aan moest, dan kon ik even een kwartier, 20 minuten, nou ja, de meeste van mij. Dus ik ben wel een paar keer samen, letterlijk nog met hem op paard weg. Dus dat was wel heel leuk. Ja, kerelijk. Ja, heel leuk, heel leuk. Ja, en ik weet nog een van de laatste optredens. Toen dat weer dien. En dat weer dus voor de corona de voorstelling weer dien. En ik hier jong en ik zoek nog een kwartier. Maar die meesten die bleven maar zitten. En die begon te doen en weet ik het. Dus het weer gezellig. En dus hij kwam tegen bij mij. Zei we tussen het vestje Gaats jongen, ik zei, als ze een hoester had wordt, maar ik gewoon de muziek goed loert zetten. Ik was er wel voort. Dan gewoon hier loert zetten. Ik zei dat gewoon zo voort. Bij nood is al de slayer opzetten. Ik heb slayer opzetten. Ja, zij bedoelde dat. Ja, dat weer wel. Dat weer leuk om dat nog mee te meten. Maar ik wist niks van zijn ziek geweest en het kwam ik als een verrassing. Ja. Wat ik raar genoeg wel heb begrepen, dat is best een bekend figuur. Kijk, ze Piet Paulus, maar als dat naar boeten brengt, dan word ik wel heel wat ziek voor iedereen. Ja, dan maakt het iedereen zijn eigen. Ik snap dat wel. En dat is misschien ook wel wat was dan weer. Of wat Lip maar gebeuren. En hoor dan jij elke keer hoe gaat het nou en hoe viel het nou. En jongens, je wordt er net zo min uit. Je wordt er wel goed uit. Dus ik zou dat misschien ook wel zitten van, nou ja, lid dan maar. En dan nee, is komt wel. Ja. Het bloedt meestal werk. Ja, dat werd iedereen maar werd zich goed bevield. En dat het van je zelf maar goed viel dan. Best op een punt onbelangrijk, werd altijd oneindig van, hij had een eigen bedrijf eigenlijk wat. Hè? Ja.
Hij chauffeurt nog wat, denk ik, of net? Ja, hij is chauffeur dan wat, want ik maak de plak. Hey, en meestal vind ik het zelf ook ongelooflijk om te rijden. Maar op laatst had je dan... Was vertrouwd? Ja, vertrouwd en je weet precies waar je om elkaar gaat. Dat is echt mooi. Vanuit het begin om en aan is hij het al mij. En ik hou meer mee zitten. Mij kan veel wat geloerd. Maar dan is voor hij soms ik was al je hele volle drukte natuurlijk. En dus het lukt al je soms net. Mij de bombarie eromheen. Maar dan, maar hoe lang meer er voor mij en hebben we de meeste willen. Maar als het op een soort level, dus denk je, ja, dit is wel mooi in evenwicht. We beginnen aan hoe die plaat praat. Die het zelf ook helemaal bij elkaar produceert als het ware. Ja. Maar horen we zelfs dat hast in de hoorn. Ja. En voor mij brengt het zelf ook uit. Klopt. Ja, alles is uitgebracht onder mijn eigen label Harde Feiten. Ja, hoe is het die naam kwam trouwens? Ja. Ik vond het grappig. Nou ja, dus we hier een keer hoe muziek. En ik zei, ik zou maak het. Ik zei, dan had ik het idee om ik maak het zelf uitbrengen dat het ken en dat uitziekje. Nou, toen zei dus mem, ja, dit is mooi. Dit ben Harde Feiten, zei dus mem. Nou. Ik zei, ga ik een naam maken van het label? Ik zei, Harde Feiten. Dus vandaar is het ons dus met zijn Harde Feiten. Oh, ik zei, dat is wel leuk als naam van het label. Ja. We draaien eerst even het openingsnummer van het album. Is hij officieel nou uit eigenlijk? Ja, hij is officieel uit. Hij is te beluisteren op alles. Dus op Spotify, de vestiging gewoon op YouTube. Maar ik ga hier een fysiek album. Hard copy nemen ze dat in het jargon een echte fysieke cd. Had je dan een grote oplage in? Of is het een beetje voor de promotie? Nee, ik ga een 100 van deze dingen meidje litten. En je bent echt te bestellen via de webshop www.gaatse.nl. En dan luisteren we eerst even naar het versje. En dan kun je dan even beginnen uit bestellen zullen. SOS. Ik heb nooit geloofd dat zoiets kon bestaan. Dat mijn hart ooit toch zou overslaan. Maar toen kwam jij en wist ik het meteen. Ik was totaal verloren toen de liefde daar verscheen. Heel mijn hart. Gaatse Bosma en zijn nieuwe album SOS is net alleen het openingsnummer van de cd, maar ook de titeldrager is maar. Zelf helemaal produceert, maar sta even nu te lezen. Wat had zelf dien en waar had meestal nog van vregen om mij te helpen? Ja, zo. Alles om zelf alles te doen valt niet mee. Nee. Dus je moet altijd wel de goede meest even invullen in de letters, zeg ik altijd. Dus ik maak je dan wel de opzetjes. En dan ga ik Niels Lingbeek uit Muntendam. Dat is een ontzettende Sony conservatorium, dus daar ken ik nooit wet zien om het maar te zeggen. Hey? Als woordpiekje. En maar die squat me er dan wat doorheen en die kent ontzettend goed. Ik heb zelf ook goed die aanspeling, maar die kent Krek wat beter en die had het goede woord voor. Nou, dan speelt die bepaalde arrangementen even in. Dus even op een gitaar, of even een basje, of ik op de rit idee. En dan die ook hem een MIDI-file als opzetje. En dan, nou, hij weet precies wat ik bedoel. Dus elk hoek, ja, had ik niks zees, dan weet hij het net. Dus ik moet wel even iets zezen. Maar had ik iets zees, dan weet hij wat werd er mee aan de gang maat. En dat ik dan de accordeonwerk zette bij een PFS gezegd. Nou, dan ga ik Daniel Metz, die speelt dan accordeon even in. Ik ga dan koortjes. De koortjes die ben instructeur Evelien Leijendekkers. Nou, dat is echt leuk. Famke uit Almere. Of ja, Famke, vrouw uit Almere. En dat is het mooie aan deze hier. Je mikt het in WeTransfer en je door even een bestandje met de losse zangstem en even hier met het bandje en even hier met alle ja. Dan kun je er van mij zien wat ze wil. Nou, en dan jongt jullie kon er eens even in. We ben een meta-mailt en ik maak er een package van en dan wordt er bij mij mixen. Dus het is gewoon een heel leuk proces. En dan show je het mooiste is het idee. Dus als je het idee had, elke keer denkt, dit is het. Dit is zo goed, dit is zo mooi en dit wordt het. Samen de buur. Ja. En dan zit er een stukje tussenin. Dan ben je er te lang mee bezig. Want als je, het is in je nadeel als je dan thuis achter de knoppen zit. Je kan oneindig veranderen. Dus je kunt oneindig dingen toevoegen. Dan hebben wij Helly iets meer heer, iets meer leeg, iets meer dit, iets meer dat. En daar ben je op lijst wel idioot van. Want normaal wij dan sturen het naar een gitaar of in een studio die produceert het voor die. Oh, dan zegt ja, hartstikke mooi, want dan jest het keer voor de eerste keer, maar nu jest het van een demo tot een eindproduct. En dan is het soms haast het te vaak jet, dan is het net meer vers. Dus in het begin heb ik daar wat moeite mee, maar dan mag je gewoon even 12 weken aan de kant lezen of een week. En dan weer erop neer in. Dan denk je, oh, zo slecht wie het net. Maar ik maak dit nog even. Dat is wel wat. Dat is het nadeel dat je oneindig wijziging kent. Ja, en wanneer is het clear? Hè? Dat is clear. En ik denk dat als je dan die vestjes hij inzong, maar nu gooi je ermee het podium op en het wordt nou pas eigen. Hey? Wat had de meeste testen? Zien je noemen ze op? Ja. Caroline Kom met jou naar Griekenland, Sofia zonder recent, et cetera, et cetera.
Had deze al test bij optredens al het zien? Ja, ik hou ze vooral Caroline Kom en met jou naar Griekenland. En Helena, die had ik een paar keer gewoon koordineren, zei ik maar. Dus dan hier ik het demootje mij. En dan zei ik net van, dit is van mijn album. Maar dan kon misschien niet in opletten. En dan denk ze, is dit dan wel leuk? Dus ik gewoon niks zeggen. En dan gewoon, ja, maar dan tegen ze van... En dan zeggen ze, ja, dit kennen we net. Wie kent het meisjongen? En dan dat. Maar dan, dus dat die ik het gewoon kort. En dan ontstier spontaan Polonaise op met jou naar Griekenland. Wie heel hut in de Polonaise. Wie op een bruiloft in Aldut. Wie ik dat weet niet Polonaise. En net zei ik, jongen, dit is leuk. Want hoe 2 weken kwam mijn album uit. Sa. Dus... En zag ik het gewoon kort een paar keer dingetjes test. En toen zei ik, dit slaat on of dat net. Of misschien met je toch even iets meer basis zit of weet ik het. Dus zag ik wel, stiekem wij die dingetjes even peilt, zeg ik maar. Work in progress dus. Ja, en dat was wel leuk om te zien. En op het moment dat die Polonaise kwam, dan ben je blij. En je, dit werkt mijn idee met dit versje. Dat ik dan een Polonaise noem, dan ga ik nemen wat. Nou, dan kleer. Ja, verslagen. SOS, we draaien het. Kijk toch even naar even een inkijkje in die creatieve brein proberen te krijgen. Ja. Zou noemen, hoe ontstaat dat? Begint dat mijn melodietje? Begint dat mijn tekst fladden? Of hast de kern van dit nummer van oor kregen? Ja, de kern van dit versje komt uit een Duits nummer die ik SOS zien. Ik denk, dat is leuk. Dus het begint vaak wel. Ja, ik heb hier niet een ingeving. Maar meestal dan raas ik iets of ik zeg iets of... dat is een leuk voorbeeld. Dat versje stiet je net op. Maar bijvoorbeeld mijn versje van radicaal, asociaal. Dat is eigenlijk een beukplaatsje van me. Ik stier een keer in een voetbalkantine. Ik loop bij de Harkemasse Boys. En toen zei ik van, waar is al een beetje jongensketten en waar had nog nergens je les van? Ik zei, en waar gaat radicaal, asociaal naar de kloten van die anderen? Zo zei ik dat. En toen neidde hij het hier op Insta, onder de foto's die ik post hier van dat optreden. Het was een radicale jongengaatse. Bedankt voor dit radicaal, asociale feestje. En toen dacht ik, je mag wat mee doen. Dus zo ontstaat wel eens wat ging de wijs, zeg maar. En soms dan jij je eens een flarde of dan denk je van, dan mag ik daar wat mee doen. Dus op die manier... Het ontstaat meer live. Dat ik denk van, dit is leuk. En dan maak ik daar wat mee doen. Zo. Schroeft het dan eigenlijk uit in compleet refrein, brugjes... Ja. Et cetera, et cetera? Ja, en dan... Gist Saf hier in detail of gist mij zo'n basisidee naar die producer daar? Ja, de ene keer wel en de andere keer net. Dus ik heb een versje, daar had ik wat op vers. En dan zei ik, wie mij, Helena bijvoorbeeld, zo. Dan heb ik een opzetje maken thuis. Dat droom van je meter. Nou ja, ik vond het slechtste versje wat er bisiert, zeg ik maar eerlijk zijn. Thuis, hè? En ik zei het Cindy, ik zei even een keer samen naar Shin. Maar dan moet je even die en die. Maar ik zei, dan maar dat wat sneller. Ja, dat maar dat wat sneller. En toen weer kleer. Dus soms ring je de finale op vers. Dan is het wel fijn als het even een Ian haast die even helpt, zeg ik maar. Hey? Helena, het weer even ziekje naar het goede tempo, maar daar weer er dan toch en komt zomaar te lonen op het nieuwe album van Gaatse Bosma Joert, mijn gast in deze Ien op Ien. Als nog de radio aanhast, kist het ik weer omharken als podcast trouwens op Spotify, Apple iTunes en we zetten het nog op youtube.com met een mooi filmpje erbij. Een podcast, ja. Ja, podcast. Een podcast, zei het. Ik hier er nooit van je, maar het is bij deze een podcast, meestal, ja. Wat drilt die? Is het entertainment? Is de binnen te blieden gezichten? Ja. De komst overal. Hartstikke een hele grote nazorg altijd, heb ik het idee. Van mensen die het nog even een mailtje sturen. Daar best heel bord mee bezig. Ja. Dus eigenlijk aan de ene kant best bord mij in een artiesten-ego bezig, denk ik, als artiest. En aan de andere kant ook heel dienstbaar om mensen maar een leuke jongen te bezwargen. Ja. Waar zit Gaatse Bosma ergens in dat spectrum? Ja, wat is ego? Ik weet het net. Maar zag ik het nooit. Maar ze hebben shock het net, denk ik. Nee, ik vind het een moeilijke vraag. Had dit voorbereid of net? Ik ben er heel benieuwd op. Wat drukt u uiteindelijk? Ja, wat ik zou er net zonder kennen. Dus verslavend? Ja, het is gewoon ongelooflijk leuk. Dus ieder had zijn hobby. Iets waar je compleet niet verliezen kennen. Dat kan modelterrein wijzen, dat kan LP's wijzen, dat kan skillen erin wijzen, thuis of weet ik het. Ik neem zo maar even wat gekkigheid. Hey? En voor mij is gewoon dit ontzettend leuk. Dus, maar wat is leuk?
Ja, wat is nou... Ja, jongen, dat is. Wat is nou leuk? Het is een mannen, pakt een bak koffie en dan denk ik, nou, ik ga toortje mijn eerste optreden weer. Ja, waar is die? Ja. Of feestje, zit nog wat. Nee, En ja. wanneer begint die werkweek eigenlijk een beetje? Is dat wensjes al een beetje of net? Ja, Is het een gekke team? Nee, sure, Het is- ja, sure, wat me... Ik moet nog antwoord op een vraag. Hè? Dus wat roept me nou eigenlijk? Ik denk dat hetgeen is dat je op het moment dat je dan lekker staat, het is jong, en dat het dan gezellig is en dat er zo'n fijne sfeer, saamhorigheid is. Dat je dus zegt, nou mensen, we pakken elkaar even een beet en we gaan even van links naar rechts en even van die beste vriend of dit of dat. En dat is gewoon heel mooi om te zien dat elke niet zijn naar zijn zin had. Dus dat is het, denk ik. Het is gewoon, ja leuk, je komt er en mensen zijn blij. Maar is het dan even die kick, dus toen dat veroorzaakt had? Of? Nee, dat heb ik ook dat ik ben net. Ik ben net, nee. Nee, dat is net. Nee, nee. Het is net dat ik daar. Maar ik kreeg er wel heel veel energie van. Dus ik leef daar wel vol, hè, maar net dat ik daar nou op kik. Dus dat het dan. Ja, die zei van, oh, net mooi, dan had hij song, daar ben 4 toen was het man. En nou is die op een feestje. Daar ben dan 50 of 60 man. Ja, ik vind allebei lekker mooi. Dat het aantal. Maar als mensen in beweging krijgen. Als mensen in beweging kregen en elke keer had een mooi joen. En ik ga zelf dan ben je zelf ook even mooi voor het zeg ik maar. En zo dus ik. Ook daar zie je bijvoorbeeld de wedstrijd als voorbeeld. Zie je ook even de wedstrijd Cambuur-Jerevingen. Nou, na aanleiding van die wedstrijd moest ik jongen in het Abel Enstra stadion. En wat het dan van mij mooi maakt, is het complete plaatsje. Dus normaal wij ook dan ergens in voetbalclubs jongen, maar ook meestal in de rust ben ik daar. En dan kan ik in de tweede helft het kakje kleer zetten. En dan na de wedstrijd even jongen, kleer. Maar ik zie dit is een leuke wedstrijd. Dat is de derby natuurlijk. Nou, dan gooi je daar mooi. Ben ik mooi op tiert heen gingen. Ben ik mooi op de tribune zitten gingen. Hebben we de wedstrijd even jongen. 2-3 glaasjes bier gewoon. Mooi fort. En na dat hij nog even mooi jongen. En dan combineer je het leukste. Dus de 2 leuke dingen dat je dan en bij de wedstrijd binnen. En dan na dat hij het nog een feestje bouwen met je. Dat maakt het gewoon in totaal heel leuk. Dus het is echt. Daarhinnen en onderwijs even een kop koffie ontpakken bij tankstation, zeg ik maar. En even een merk, dan moet je wat weg hebben, jongen, maar midden in de nacht. Nou, en dan ga je naar je feest en dan meestal ben blierd en even lekker jongen. En dan kom je weer terug en dan zeg je, wat weer gezellig, ja, wat weer mooi. Zo, dus het is echt het hele, de lifestyle, want dat wordt het nou echt en dat maakt wel om denken, want het is soms seizoen in de week. Dus dan begint het op woensdag nog van de week. Kijk, dan is het dan maken Van Joenefort en dan maak Moorfort en Vreed en Sadri, ook 12 streken. En dan maak ik ook om te denken van, oh ja, het is sneen en mandje, dan moet ik wel echt bekomen, want ik maak tak een week, waar of tongetje alweer. Dus het is wel dat je echt het is gewoon werk dan ik weer. En ze hebben het net als werk. Nee, want maar het is het wel. Dus dat is soms wel eens even dat je dan denkt van, oh ja, nou maak ik bepaalde dingen, maar ik litten. Bepaalde dingen ken ik nog net aan. En dan vind ik het leuk om even daarheen of even naar die tijd, even een bakje koffie of even erop naar raas en gek doen. Dan denk ik van, oh ja, gaat ze nou even net, want ik moet even stilwijzen, want mijn stem moet zien rust ha. En een kwetsbare stem trouwens? Nee, ik ga er net echt gauw last van. Maar ja, als je zo vaak voort bent of blijft, wordt je stem wel warrig. En het nadeel van een stem is op het moment dat je lichamelijk warrig bent, op het moment dat je ziek wordt en waar slaat het die als eerste op? Stem. Op een stem. Dus dat is altijd het vervelende, om het zo maar te zeggen. Dus je moet er ook goed rekening mee houden. Ik ga er van die tabletjes en dat helpt, weet ik net, maar ik neem het dan al. Nou, en daar krijg ik op zo'n dingetje blazen. Dus je ik wel eens, daar ga ik totaal niks mee. Ja, dat ben van die bollen. Laxfox, maar ik vind het zo waardeloos. En dan zit elke in, elke maloot blaast op zijn fles komt. Ja, ik zie en dan, ze regelmatig erin. en dan shock ze erin en dan denk ik van ja, maar dan doe ik doe het ek. Maar en ik had er niks mee, want dan denk je van, doe maar normaal. Hey, dan, Ja, maar toch voor de zekerheid. Maar toch voor de zekerheid, begin de hek maar wat mee. Dan is het Hey? toch gewoon praten, hè? Ja, ligt dit al gewoon ja. Maar dan shock ik zelf stingen, weet je wel. Hij kent dat idee. Dan sting je op zo'n ding om te blazen. Ik heb nog normaal, jongen. Maar ja, ik doe het al, want het kind te helpen, dus kleer. Maar ja. Ja. Waarom dit album? Ja, we hebben dit album met weer het doel om in de coronatijd ben ik hiermee bezig geweest. Maar is het nog steeds nodig, vingst? Van een artiest als jij met die carrière, dus denk ik, Mats nou aan een single en een album moet brengen? Of is dit pure liefhebberij? Ja, hoe mij dat begint.
het is gewoon, het creatieve proces is leuk. En ik vind wel dat mij zo nou wel eens even wat uitbrengen. Dus een album. En ik vernam ook dat er wel vraag naar kwam onderwijs. Dus dat bezig team zijn. Nee, om te reden, hartstikke een cd of hartstikke een album. Denk ik, dan maak ik wat mee doen. En toen kwam corona. En toen dacht ik van, al waren we los binnen. Ik wist net hoe lang het door is. Maar al waren we los binnen. Dan is het leuk om elke maand, ik denk, een singeltje eruit te smitten. Dat er dan wat in de relatie is. Rotatie, denk ik, ja? Of roulatie, ken je dat ook wel? Ja, mij ook. We begrijpen die. Oké. Ja. En dus ik denk, wie is wat nou wie corona dien? Ik denk, wie is wat, we maken het gewoon op een albumke en dan zie je vestjes en er is ik nog weer een freestyler, simmer vestjes kan weg met de aan de West Die draaien we aan even. Dat is leuk, ja. Dus ik vind wel, als je zo wat bezig bent, ja, dan moet er wel muziek wezen. Dus dat is een ding wat wis is. Ik zag het heel op internet, naar wat live-opnames van die. En ik zeg hier op een gegeven moment bij Ajax. Jonge Ajax. Ja. Toch optreden. Ik zeg hier bij Bloed, Zweet en Traan, SBS. Ja. Maar worden we even over de grens. Ja. Gaatse en Boeten Friesland. Ja. Wat voor ambities heeft hij mij? Ja, sure. Ik zei, zolang je door om het Tsjechië toe hoeft je kent, is het bij het genoeg. Hey, dus Zo is dat wel? Of denk je op een gegeven moment van, oké, nou ben ik voor het 10e keer al op dat dwarpsfeest geweest. En ik kom nog wel 10 keer. Maar ik wil daarnaast ook nog wel eens even ergens in Venray, in Amsterdam. Ja. Of in Rotterdam. Of misschien zelfs wel eens een keer in België. Ja, nee. Ja, sure. Nou, wat worst. Dat hoeft van mij net per se. Nee. Dat ben ik eerlijk in. Zo, ik bedoel, als het gebeurt, is het geweldig. Maar als het net gebeurt, is het net slim. Dus het is gewoon, het is nou leuk. En ik beschot nou sa van, ik ben elke week mooi fort. Ik doe wat ik leuk vind. Ik heb er knap van besteden. En ik ken het van 310. En op het moment dat dat meer wordt als nou, sting daar absoluut voor hier. Maar dat is net van mij dat ik bij daar krampachtig ontbeet had. Dan ben ik meestal ook op televisie. En dan, ik ben dan ook 27. En dan ben ze 41. En dan had ik de Hollandse Nieuwe nou op SBS. En dus ook dat. En die zitten daar dan mij. Hè? Die ben dan helemaal hout op de botel. En dan zeg je, ja, ik heb nog 1 keer dit nodig en nog 1 keer dat. En dan kijk ik net over. En dan denk ik van, jongen, du bent elke week een mooi fort en mooi jongen. Wat beweegt die om daar nou net van te genieten? Rupsje nooit genoeg. Ja, nee, want als je dan denk ik van, wat dan? Als je staat erin staan, dan kan je net meer genieten van hetgeen wat je nou door. Want dan viest hij zelf weer daar niet in te goed van of zo. Ik weet niet wat hun dan vinden van hunzelf. Maar nee, ik ga het totaal niet. Dus saai is goed en dat er meer bij komt is leuk. En Boeten, Friesland, dat is al saai, hè. Maar dan denk ik bijvoorbeeld in Preston Palace, wel in het hotel in Almelo. En nog heel vaak in Zwolle, Genemuiden, Hasselt, die hoeken. En dus Groningen, Drenthe, Friesland, Overijssel, dat zit al even ook. Dat gaat al goed, maar dat hoeft van mij net per se. Dus dat is goed. Maar voetbalkantine in Kalm of Harkema of weet ik waar, vind ik echt hartstikke leuk. Dus ja, dat is net dat een must is. Maar het is wel leuk, maar dat kleer. Vooral wisseling is mooi. Maar ik zeg, praat meer. Dit horen dan vooral, dan wordt het leuk horen. Ja, daar draait het om. Echt leuk horen. Ja, het is gewoon. Dat is voor mij denk ik heel belangrijk. Ja, want je kan geen feestmeidje, denk ik, als je zelf net goed in je vel zitten. Dus dat is denk ik een... Ja, het moet echt een heel groot toneelstuk worden. Hè? Ja, dat ben ik net. Dus dat is een probleem. Nou nee, weet je, maar ik denk dat dan het cynisme ook op loer leidt. Ja. Dus denk ik, nou ja, ik doe wel weer dat ik het leuk vind. Ja, je stank bij een handel of in een laatste zwaaien. Ja. Nee, dat is nooit zo. Nee, en daar heb ik ook wel wat van waken. Want dan doe je het verkeerde. Op het moment dat je daar staan en het wordt je weer een karikatuur van jezelf, zou ik het zeggen, dan mag ik bij jezelf tegen denken, hey, nou maak ik misschien wat wijzer. Maar dat had ik nog nooit zo ervaren. En dan is het net meer leuk. En dan is het een Jonas Jong, ik heb me dan heel dreig. En vooral de reis erheen. Ja, dan tegen dan maak ik daar weer heen. En dat is, en op het moment dat dat dus wel komt, dan is die misschien om wat oors te doen. Ja, autoverkeer heb je. Ja, ga weg die. Ja. Dat we nog. Ja. Waarom wie dat eigenlijk? Corona, hè? Ja, je maakt er wat, toch hè? een beetje het noodgeboren. Ja, sure. Je maakt, als je dan jaars wekker weer, dan heb je normaal bij een doel. Hè? Dan denk je van, nou maak je uit, want ik maak dit even, dat even, pup. Maar ja, als je dan die agenda wordt leegsmieten wordt, omdat er een virus is, ja, dan hoef je hem jaars net mee uit bed. Dat doe je wel. Maar dan is er net iets meer iets van de dag. Ja, dan was maar weer met een hoentekeur in en dan was maar wij in de tuin. En dan was maar wij onthoers helemaal in, ik neem maar wat. Hè? En op lijst... Kijk wat een jong voor om je bij bedeld te hebben. Ja, op lijst is alles was pik en span en dan hoef je niks meer. En toen dacht ik van, nou dan maak maar weer eens een keer een oude kop tikje. Nou, dan kan je
auto poetsen, even nu zorgen. Show je dan nog eens in. Hè, dus een heuse Senseo-woonskaft in de studio. En dus een kantoortje thuis. Nou, en dan kennen we eens op gepaste afstand wie dat doen. Hier is wat Holland. Ja, Het gaat de autoverkeer maar aardig... het autopaleis, hè? Ja, joh, ja. Nee, maar dat is... en dat vind ik leuk. Dus dat wie ik leuk van even poetsen en oude gegeven. En ja, ik weer dingen onderwijs. En dan kom bij zien even bij jongen wijn. En een keer bij mijn oude. Wat voor scholen had je die in? Wat heb ik die? Officieel ben ik autorijinstructeur. Autorijinstructeur? Ja, mis. Ja. Mijn hemel. In je Ljout ga je in je Ljout. Ja, ik ga al de hoofd vaak. Jongen, ja. Dus dat is dat weer mooi. Officieel, je maakt een keuzemeisje. Toen ben ik naar toen weer naar AOC in Boetenpost. Dat heet nou Oors. Noordwind College, dat is maar correct zeggen. En toen naar de HAVO. En daar ga ik op zitten. En toen dacht ik van, jakkes, ik denk, nou wie ik... Weet meer hoe hard ik toen wie ik denk, hoe oud ben je nou? 16? Hoe oud kwam? Bij 16 of zo? Ja, 16 cent, ja. Nee, weet meer. 16 centje. En toen naar de HAVO. Ik denk dat ik nog 2 HAVO daarna. Maar ik denk, dan ben ik 18, 19. En dan moet ik nog een vervolgopleiding doen van hier als Vjander. Oh, dan ga ik aan nooit ben. Kijk, het bij me kon ik jou 24 ben. Hè? Dan zit je ook wat mij, hè? Nou, dan kom ik mijn studieschuld van Squala. Nou, en toen had ik wat mak. En toen kwam dus jongen een beetje. En toen zei ik dat je in Zwolle een opleiding tot rijinstructeur doen kon. Ik denk, dat lijkt me wel wat. Eigen auto op het hier. En dan mooi man die wat lesje aan toontjes. En dan mooi in de weekend wat de jong. Ik denk, nou, dat is een mooie steady combi. Hè? Dus het helle, dus ik wie een jongetje. Ik wie de jongste rijinstructeur van Nederland. Een jongetje hier. Toen heb ik mijn licentie om les te gaan. En toen ben ik lesjongen hier in Ljout bij Tilstra. Nou, had ik me hele volle willen en dan maak ik echt van alles mee. Want ik kreeg alle soort mensen in de auto. En dat is extra op het moment dat je staat net is jong en je zit net goed in je vel. Dan kun je je keusje net goed doen, zeg ik maar. Dan kan je net lekker in de jong. En dat iemand die in de lesauto komt en die zit net goed in zijn vel. Dan kan die net lekker auto rijden. Dus dat wie ik even rustig en kalm. En even de spanning er al. En mooie tiert gewoon. En zo vanuit daar, wij ben begonnen auto te bouwen. Eigenlijk, zeg maar, het begin. Nee, steeds kwarter op lijst, wie ik daar nog 2 dagen. En kwam de jongerij goed op gang. Dus er is nog een achter te werken. Dus ik ken altijd nog lesje aan, zeg ik maar. En, maar nu is muziek. Dus dat is eigenlijk wat ik officieel ben. Ja. En het album SOS is officieel uit via de streaming, maar ik is hem gewoon zo weer keepje. Gaat er even hier, er komt wat even niet vragen, maar toch even weten. Hoe kiest u die mooie jasjes altijd uit? Want ik moet zeggen, als iets in rode lijn is het wel prachtige jasjes, die stelt altijd door naast. Ja, maar ja. En zie je die zelf uit of hast hulp? Nee, ja, ik ga... Als een adviseur? Mem, hè? Ja, mem, hè? Ga je chauffeur, mem de jasjes. Mem de jasjes, hè? En op het podium is het mooi altijd bloesken en moukers omheen en lekker het zien aan. Maar als je dan even voor bent, is dan mij even netjes. En toen ben ik altijd een goed geklede man en knappe man, dus dan maak ik een beetje het zien opboksen, hè? Wie is het dik van die? Ja. Absoluut, ja. En nog een ding, Max, is voor je vrij... Ben je wel eens lulk? Ja, nee. Is toen lulk worden? Hoe mag ik het zeggen? Nee, ik ben net gauw lulk, maar dat kan wel wat... Inwendig wel? Ja. Dus ik kan me wel verfretten op iets. Zeg ik dat goed? Dus ik ben net lulk online en ik ben echt zelden boos. Maar, zoals ik zei, toen begon aan het begin van het interview mij incasseren. Hè, doe ik wel zo'n klap. En ik kan heel goed incasseren en ik zal net gauw lulk wijzen. Maar als iets gebeurd is gebeurd. En dan kan ik me er echt niet meer druk om meidje. Dus in die zin ben ik dan wel lulk. Maar er is echt een beetje van... Dat door het dan even en het weer kleren. Maar net ook, nee, ik ben net een opvliegerig mandje. Maar ik je een binnenvetter, dus? Nee, ik smiet het er wel uit. Ja. Dus ik maak daar nog even met die draden. Hey? Ja, daar kennen die aan de tafel heen willen. Ja. Wacht je even, voordat je over de tafel helst. Nogmaals, het album is uit, SOS. Het laatste nummer komt daar net van, maar is wel nee. Friestalig nummer, het Land van. Het Land van. Ja, dat Friesland leidt hij toch wel heel goed. Ja, en ik snap heel goed dat hij het Nederlands doet, want dat is een beetje die merk. Ja. Die is een beetje in je mast. Tenminste, ik neem aan dat de overwaging een beetje weg is. Ja, dat is al. Ja, heel live is het vooral Nederlandstalig, wat jong en wat Engels, maar gewoon feest gerelateerd. En Friestalig is echt feest natuurlijk. Dat kan ik feest wijzen. En ik denk, nou, de simmer. Zitten we nou eigenlijk in, stiert van de door. Dus ik denk, hoe leuk is het om even een Fries simmerfestje van de meidje. En toch een heel klein beetje een cliché. Ik zei, ik zal nooit festjes meidje. Hoe had ik
thuis kom en dat ik weer denk van wat is dit hier mooi al je. Ja. Maar ik vind altijd wel als je ter Nederland heen sjoggen en je sjoggt dan weer waarom naar Friesland en je een ontzettend soort te helien. Dus wie hij je de keertserij, wie hij je het Frieske Hines, de concours, zeg ik maar, de merkers, de matinees, het vier Gossa Materiaal. En in een provincie libbert dat zo en is net enig zo gritskop als dat wie dat binnen. Want nou, als ik dat zie, dan vind ik altijd wel. Of zo ik zelf net op mijn scootje varen gaan of mij gaan, kan ik ontiegelijk van genieten. Ja, dit is toch wel een beetje West-Friesland van stad. En elke keer wie dat denk. Dus ik altijd de Alversteden en West-Friesland van stad. En ik denk, bij mij is hier een simmerveske. En daarin benemen we wel even de dingetjes waar we als Friesen al wel ontzettend grits op wijzen kennen. Het land van. En we gaan hem draaien. Gaats Bosma dus. Maar het loon van nummers kreun trouwens toch Sietse Heimer. Die kunnen we van Pigmeat. Die wordt ook wel als solo-artiest op een paard en de Suskes. Ja. En Gaats, heel veel succes jongen. Hey, bedankt Willem. En fijn dat de gast wijzen mocht en ons zien. Hey.